De Belangenvereniging van de Centrale Markt die heeft er hedenochtend een petitie ingediend bij vicepresident Ronnie Brunswijk. De petitie die telt een aantal punten welke werd voorgehouden aan de vicepresident. We voeren nu naar het moment van de petitie-indiening door de Belangenvereniging van de Centrale Markt aan vicepresident Ronnie Brunswijk. Centrale Markt Paramaribo samen met Markt Zuid telt meer dan 2300 zelfstandige ondernemers die hun dagelijks brood verdienen op de markt om hun gezinnen te verzorgen. Wij ondernemers zoeken geen baan bij de overheid om het probleem die bij de wij ondernemers zoeken geen baan bij de overheid om het probleem die de overheid thans heeft met het aantal ambtenaren in dienst om die te vergroten. Wij ondernemers hebben geen pensioen, dus we moeten hard werken om die op te bouwen. Echter lukt het velen van ons niet vanwege de financiële situatie de afgelopen 15 jaar in ons land om een bordje eten te zetten op tafel, laat staan om ons pensioen op te bouwen. Vandaar dat als u een kijkje op de Centrale Markt, Vreedzam Markt of Markt Zuid komt nemen, dan zult u merken dat er nog vele seniorenburgers van 65 jaar en 70 jaar dagelijks nog zoeken om een bordje eten op tafel te zetten. Velen leven zelfs van dag tot dag. Het COVID-gebeuren heeft het voor de regering niet gemakkelijk gemaakt, maar zeker ook niet voor ons kleine ondernemers. Vanaf de eerste dag van COVID sinds 2020 zijn het voorzorg alle markten gesloten. Er is door de vorige regering, zowel de huidige regering, beloofd dat er een zogenaamde uitkering zal plaatsvinden uit het COVID-fonds. Terwijl de buschauffeurs en boothouders reeds hun deel hebben ontvangen, gaan wij thans een derde golf tegemoet zonder enige compensatie. Wij van de Belangenorganisatie hebben getracht om ook onze leden in aanmerking te doen komen voor een financiële steun gezien de markten die langer dan 8 maanden gesloten zijn geweest. Hiervoor hebben we 2 keer geregistreerd als ook de minister van Regionale Ontwikkeling en Sport verzocht om ons voor ons na te gaan in hoeverre wij alsnog in aanmerking kunnen komen hiervoor. Echter heeft zij aangegeven dat na het in de ministerraadsvergadering te hebben besproken dat er geen geld is voor ons. Vorige week vrijdag zijn we op de Centrale Markt vereerd met een bezoek van onze First Lady, die envelopjes verdeelde aan enkele standhouders en die aangaf dat ze de noden van ons standhouders snapt. Wat schetst onze verbazing dat wij de volgende dag zaterdag zonder enige bekendmaking van de marktleiding nog van overheidszijde op straat worden gezet. Wij kwamen met al onze koopwaar voor gesloten deuren te staan. Weet u wat voor verliezen standhouders geleden hebben, vooral de restauranthouders, vissers, landbouwers. Weet u wat voor onhygiënische toestand er thans voor de markten heerst waar de COVID-protocollen niet worden nageleefd? Terwijl bij de markten alle ingangen voorzien zijn van wasbakken, bestuursambtenaren die de temperatuur opmeten bij bezoekers, looprichtingen die zijn aangegeven, stands die zijn voorzien van markeringen van 1,5 meter afstand, evenals de aangebrachte COVID-veiligheidsvoorschriften waar men zich dient te houden. Dit allemaal goedgekeurd door het BOG en het COVID-team. Thans wordt de indruk gewekt dat door de sluiting van de markt standhouders alsnog kunnen verkopen op straat in een chaotische toestand. Niks is minder waar. Er zijn inderdaad wat standhouders die noodgedwongen hun waar verkopen op straat. Echter is het overgrote deel dat op straat verkoopt de illegale straatventers. Zo kunnen vele standhouders die eten, kleren, schoeisel, tassen, stoffen, snuisterijen, slagerijen, specerijen, drugstores, cd's hun waar niet aan de man brengen en missen daardoor hun inkomen. Het plotseling besluit van de regering om alle markten, malls en handelsbedrijven te sluiten komt als donder bij heldere hemel. Wij snappen dat de gezondheid het belangrijkste is. Echter is na bemiddeling van de ASFA en de VSB met de overheid besloten dat handelszaken en malls weer open mochten, terwijl wij als kleine zelfstandige ondernemers die niet bij deze organisatie zijn aangesloten, aan ons lot zijn overgelaten. De ASFA, de VSB en de ACMOS zitten in de Sociaal-Economische Raad om bij de overheid hun bijdrage te kunnen leveren, maar ook zodoende hun problemen te kunnen voorleggen. Terwijl onze organisatie meer leden heeft dan de ASFA, de VSB en de ACMOS samen, wordt de mening van ons als kleine ondernemers niet meegeteld. Wij van de belangenorganisaties kunnen niet rekenen op deze organisaties om ons te vertegenwoordigen. Kort samengevat, vicepresident, vragen wij u uw invloed aan te wenden om zo spoedig mogelijk de markten open te stellen met inachtneming de voorgeschreven COVID-veiligheidsvoorschriften, zodat wij onze gezinnen kunnen verzorgen en geen baan bij de overheid hoeven te gaan zoeken. Het daartoe te geleiden dat vanuit de verschillende marktleidingen er een financiële steun verwacht kan worden voor ons ondernemers.
die straks voor bijna een jaar gesloten zullen zijn, terwijl andere combi-markten en andere handelsbedrijven normaal opereren. Gezien dat onze organisatie met 2300 zelfstandige ondernemers die een wezenlijke bijdrage leveren aan de economie van Suriname ook zitting kunnen nemen in de Sociaal-Economische Raad, alwaar wij een klankbord kunnen zijn van het hart van Suriname. Alla de hosselman nanga woyosma, de buskondresman nanga ibradas nanga sisa na vreedzaammarkt, de groenteman, de visieman, de foruman, de zoutmetiman, dat ook vertegenwoordigd de man, want de man als van nanga VSB niet vertegenwoordigd is maar dat niet. Dat wij ondanks uw drukke schema zo spoedig mogelijk een onderhoud met u kunnen hebben om andere problemen over de markt te kunnen bespreken. Excellentie, we hebben onze president een brief geschreven sinds 13 januari 2021 en wachten tot de dag van heden nog op een reactie. Gezien dat u niet gestroomd hebt om ons binnen de kortste tijden te willen ontvangen voor het accepteren van onze petitie, hopen wij niet alleen, maar weten wij bijna met alle zekerheid dat u uw uiterste best zal doen dat er spoedig vanuit uw zijde er een oplossing zal komen voor onze problemen. Gaan vernemen wij graag van u wanneer wij weer contact kunnen hebben. Bij deze overhandigen wij jullie dit. Dankjewel. Jawel. Oké, ik heb gehoord. Jawel. In ieder geval wordt u zo snel mogelijk uitgenodigd Jawel. voor een gesprek, zodat we meer diep kan praten over de problemen en wat voor oplossingsmodellen jullie zien. Wat betreft de COVID-steun, in ieder geval ook hier in de FM goedgekeurd dat die bus- en boothouder, taximan, ook COVID-bijdrage hebben gehad. Dus natuurlijk ook andere sectoren zoals de markt moeten we ook niet vergeten. Precies. Dus in ieder geval, kijk dit woensdag, dus morgen. Gelukkig dat jullie ook de petitie hebben ingediend, dan gaan we de petitie morgen behandelen. En dan binnen korte tijd wordt u uitgenodigd. Na morgen, dan weet ik precies het besluit. Dan kunnen we donderdag of vrijdag dan jullie uitnodigen, zodat we kunnen praten om te zoeken naar oplossingen.